Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. Ede is een heel klein plaatsje dicht bij de Belgische grens. En daar speelden ze vroeger vaak het spel krulbollen, oftewel bollen. In Ede wilden ze ook eens een ander spel spelen. En in plaats van met krulbollen te gaan spelen, gingen ze rollen met tonnen. Maar dat spel werd één groot fiasco. Maar de Edenaren hebben er wel hun bijnaam aan te danken, want ze worden nog altijd tonnenrollers genoemd. Na dat zelfverzonnen spel. Die tonnenrollers. En die waren veel bekende polders. Maar op een keer waren het tonnenrollers. Maar het rollen is toch niet best gegaan. De namen bleef alleen bestaan.